Er zijn meer dan 20 verwaarloosde hondjes gevonden in Geldermalsen. Er liggen minder plastic flesjes in de natuur, maar er is ander zwerfafval voor teruggekomen. Hoofdzakelijk blik met op superstip op nummer 1 de Red Bull. Maar blik. De invoering van statiegeld op plastic flesjes lijkt te werken. Er liggen er namelijk veel minder in de natuur. Dat merken ze bij vrijwilligersorganisatie Tiel Tip Top, die zich inzet voor een schoon Tiel. Maar er is nu wel een ander soort afval zichtbaar. Wat voor effect heeft de invoering van statiegeld gehad op het afval? Dat is voor mij maar weer bewijst dat je het eigenlijk op alles zo toe zou moeten passen. Op sigarettenpeuken tot McDonald's verpakkingen. Want er ligt gewoon heel veel minder plastic dus op straat. Datgene waar we zien dat er statiegeld verschijnt, verdwijnt het in het straatbeeld. En dat zicht hebben we wel. Minder plastic dus. Maar dat betekent niet automatisch minder afval op straat. Zag je vooral dat met de sluiting van restaurants dat alles afhaal werd? Parkeerplaatsen en achteraf stukken zoals hier liggen dan bezaaid met alles van de afvalrestaurants. Mondkapjes. Waarom vind je het zo belangrijk om het te rapen? Nou ja, een schone sociale omgeving is, vind ik belangrijk, omdat in een schone leefomgeving leef je prettiger, daar ben je liever. Maar Bart denkt niet dat zwerfafval snel zal verminderen. Ik heb er geen geloof in. Zolang er niet geacteerd wordt aan de voorkant, dus bij de verpakkingenindustrie. Dus zolang de supermarkten nog de worstenbroodjes in enkel single-use verpakkingen blijven gooien, zullen we het op straat blijven zien. Ik zie geen petflessen. Allemaal blik, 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 blik. Dan sminten. En wederom met uitstek de energiedranken. Dus het wordt tijd voor statiegeld op blik. En tot zover het Gelders nieuws. Vanwege corona mag je in de horeca niet naar het toilet. En dat leidt dan hoge nood tot opmerkelijke taferelen. In de Omroep Gelderland app leest u wat er precies gebeurde. Ik wens u nog een mooie avond.